open. It's difficult to see. Na heel lang werken mag ik ook een beetje trots zijn dat het uiteindelijk is uitgekomen. In Chinees, muziek en blijheid is één woord. Net als... Het zou fantastisch zijn als mijn film gedraaid kan worden in Filmmuseum. Dat is ook altijd mijn droom geweest. Ik ben hier in Maastricht 14 jaar gewoond. Ik ben heel vaak naar Lumière geweest. Eigenlijk had ik niet gedurfd te dromen dat mijn eigen documentaire één dag misschien hier getoond kan worden. Ik kom echt heel vaak hier naartoe. Iedere keer als ik naar film kijk, dan ben ik alle andere dingen vergeten. Moet je moeder veel helpen? Ik ben een beetje hoor. Ja. Vooral met het Nederlands. Soms wel, ja, soms. Oké. Ja. In Nederland dat is de 17e eeuw, maar in China dat was de 10e tot de 13e. En toen was Kaifeng, mijn hometown, de hoofdstad van China, maar ook was de New York. En Xiangguo Tempel was niet alleen maar de culturele centrum, een van de meest prominente instituties van de wereld, maar ook een muzikale centrum. De muzici van verschillende delen van de wereld kwamen naartoe en gingen ze ook samen spelen. 你这个米烧还是有点急。米烧米，米烧。拉手。 Yes, so when my daughter was born, I suddenly became very ill. That experience also changed my view of life. I realized that sometimes you have to bend like a bamboo to not break, and you have to adapt to the new situation, and at the same time, you can't stay in the past with this all the suffering you had. And at some point you say, oh, if I die tomorrow, today I have to still plant my apple tree. And on the other side, because of your illness, you value life more. Indeed. Here. En ik heb 2 hele mooie kinderen en daar ben ik wel dankbaar voor. Ja, en mijn familie tijdens deze moeilijke proces hadden heel veel ondersteuning aan mij gegeven. Ja. En dat is soms niet te voorstellen. Soms denk ik of ik egoïstisch ben, of ik te veel aan mijzelf denk, te veel aan mijn project besteed. Maar als je in het midden van het proces kan je echt niet stoppen. Je moet ook verantwoordelijk zijn voor de projecten, voor alle mensen in het team. Maar dan kan je niet alles balanceren. Familie en carrière op een gegeven moment is een heel moeilijke keuze.
En dan het ondersteunen van jouw familie is vitaal belangrijk van hoe ver je mag gaan. You make the documentary also makes you. I tried hard to find a way to put my own understanding and my own feeling, my own experience into it, but at the same time stay neutral. I heard some people say that they don't really feel welcoming here. Oh, no, it's not. Wait, what shall I say? You are misleading me. You know, what could be better? Maastricht. As a Chinese, when I just came here, it was not that easy because of the language or because of the myth. Actually, it's said that Maastricht is more or less a community that you have to try hard to get in to be accepted. But after so many years, I feel it's really a myth. If you believe in the myth, you will close yourself and close the window probably. Instead, you should really be brave and to meet people, to really try to understand it, try to understand the tradition, try to understand the culture, try to understand the way people live and people think. And Maastricht offers so much. And the quality, the life quality of Maastricht, I would say, is one of the highest I could imagine for a city of this scale. I was very much surprised that here in Maastricht or in the surroundings of Maastricht, the music scene is so vivid and so rich, so various. I honestly haven't seen anything else in other parts of the world.